Gert-Jan van Nu en Dan. Dank u wel dat u allemaal video's opgestuurd hebt voor Kerstmis 2021 en de jaarwisseling van 2021 en 2022. Prettige kerstdagen en natuurlijk een fijne jaarwisseling en geniet van alle video's. Ho, ho. Lieve mensen, de feestdagen staan weer voor de deur. Kerstmis, oud en nieuw. En dat is traditioneel moment om eens even stil te staan bij wat we afgelopen jaar allemaal hebben beleefd. Een bijzonder jaar. Een jaar waar we veel meer verwachtingen van hadden. En ook een periode waarin we nu zitten, waar ook nog niet alles kan. Maar u heeft ontzettend meegewerkt om het goede te doen. Om veerkracht te tonen, flexibiliteit. En ik hoop dat u met de kerstdagen, maar ook natuurlijk met oud en nieuw, hele fijne dagen kunt doorbrengen met uw naasten en uw familieleden. Ik wens u heel veel voorspoed voor het nieuwe jaar 2022, wat voor de deur staat. Heel veel gezondheid vooral, heel veel veerkracht ook weer, om het nieuwe jaar weer goed in te gaan en samen het beste van te maken. Heel veel gezondheid toegewenst en heel veel geluk in 2022. Lieve kijkers, mijn naam is Valmir en ik ben een van de kinderraadsleden van de gemeente Sluis. In deze donkere tijd is een lichtje iets dat warmte geeft en je hart verblijdt. We wensen iedereen namens alle kinderen en leerkrachten van OBS de Berenburg in Oostburg hele fijne kerstdagen. Veel geluk in grote en kleine dingen, maar vooral veel geluk, liefde en vreugde met elkaar. Fijne feestdagen en een supergoed nieuwjaar. En zorg in dat nieuwe jaar een beetje extra voor elkaar. Al die lichtjes, ik krijg een lach op mijn gezicht van al die lichtjes, al die lichtjes. Ik voel het kerstmis komt eraan. Al die lichtjes, al die lichtjes. Ik krijg een lach op mijn gezicht van al die lichtjes, al die lichtjes. Ik voel het kerstmis komt eraan. Lieve mensen, namens Lacordel en de Stichting Wereldvredesvlam in Katzand wens ik jullie hele gezegende kerstdagen en alle goeds voor het nieuwe jaar. We zullen een kaars aansteken. Een kaars die aangestoken is geweest aan de Wereldvredesvlam. En er hoort een gedichtje bij. Steek een kaars aan in het duister. Laat het licht toe in je hart. Maak je handen niet tot vuisten. Streel maar zacht wat is verhard. Steek een kaars aan in het duister en zaai vrede waar je gaat. Strek je armen uit en luister naar de mens die naast je staat. Steek een kaars aan in het duister. Eer wat kwetsbaar is en klein. Ga geduldig tot het uiterst. Laat waar jij bent liefde zijn. Beste kijkers van Scheldemond TV. We leven in een bizarre tijd. En nu weer met een nieuwe lockdown, dat maakt het er niet eenvoudiger op. We beseffen wel dat we echt zo afhankelijk zijn van elkaar. Dat we moeten volhouden. Dat wens ik u allemaal toe. Volhouden, maar vooral met uw dierbaren een hele goede kerst en alvast een voorspoedig 2022. Beste kijkers,
De kerstdagen. Een gezellige tijd voor ons allen. En dat brengen we gezellig binnendoor. Maar nu, door de coronacrisis, zijn we daartoe min of meer gedwongen. En dat vinden we dan weer niet zo leuk. Maar denkt u eens aan het lot van de vele vluchtelingen en mensen die proberen hier naar binnen te komen. Die zou het niet erg vinden om hier gedwongen te verblijven. Zij snakken ook naar een plekje in de warmte, in de bescherming van een land, bevrijd van oorlog. En daarom denk ik dat het goed is om eens stil te staan bij hun lot. De niet zo bevoorrechten, wat zouden die graag naar Nederland willen komen. Vandaar dat ik deze kerstboodschap, deze hele korte boodschap, wil besluiten met een liedje van een Syrische zangeres, die in eigen land heel populair is en die hier voor u een kerstliedje zingt. Een bekend kerstliedje in zijn Arabisch. Ik wens u nog prettige feestdagen. Gelukkig nieuwjaar. Lekker nieuwjaar. Gelukkig nieuwjaar. En de beste wensen voor het nieuwe jaar van ons allemaal. Groetjes uit Koewacht van gastouderopvang Pamodja. Doei! Beste kijkers van Scheldemond, beste Zeeuws-Vlamingen, of moet ik misschien wel zeggen beste lotgenoten. Het is immers december 2021, het tweede jaar van de pandemie en de 12e maand daarvan. Na 75 jaar vrede te hebben gevierd, zijn we dus opnieuw in oorlog geraakt, maar nu met een virus en één die een bijzondere strategie heeft. Was het vroeger dan beter, die goede oude tijd? Mijn zinziens is er eigenlijk nooit een goede oude tijd geweest. Want bijvoorbeeld in 1918 heerste de Spaanse griep en zijn er heel wat mensen overleden. En in 1826 was er een cholera-epidemie en die heeft ook al heel wat levens gekost. In diezelfde 18e eeuw, of moet ik eigenlijk zeggen de eeuw daarvoor, heerste er 3 veepesten. En die hebben ook heel wat slachtoffers gekost onder het vee. En dan heb ik het nog ineens gehad over de pestepidemie die verschillende keren de kop heeft opgestoken. En een van de meest opmerkelijke keren was wel 1604. Er heerste toen pest op alle forten en heel wat soldaten werden door de ziekte overvallen. Ook heel wat burgers zijn overleden. Dus dat was een hele trieste situatie toen. Geen goede oude tijd dus. En dan heb ik het nog ineens gehad over alle oorlogen, over de overstromingen die ons gebied heeft getroffen en alle andere ellende. Maar steeds, beste kijkers, steeds weer blijken we te zijn opgekrabbeld. De enige weg vooruit is dan ook de weg naar de toekomst. En dat ligt besloten, die toekomst ligt besloten in 2022. Vooralsnog het 3e jaar van de pandemie en januari daarvan de eerste maand. Niettemin is er rond de kerst licht, vooral voor degene die dat wil zien. En we moeten nog eventjes volhouden. Hoe lang, dat weet niemand. En we moeten vooral elkaar vasthouden. En als we dat doen, dan wordt 2022 vast opnieuw een jaar met nieuwe uitdagingen en kansen voor diegene die die kansen wil grijpen. Laten we daarom maar met beide handen die kansen aangrijpen. Ho, ho, ho! Beste vrienden en vriendinnen, in deze moeilijke tijd wil ik jullie allemaal een positieve kerstboodschap geven. Hou van elkaar, hou afstand en zorg goed voor elkaar. Zorg dat je
alles goed doet, dat je je afstand houdt. In deze moeilijke tijd moeten we wel wat positiefs zien. Dus hou de humor erin, hou het levendig, maar hou het safe. En dat namens heel Filipijnen, het mosselstadje in het centrum van Zeeuws-Vlaanderen. Hou je allemaal goed, een goed kerstfeest en een goed begin van 2022. Ho, ho, ho. Ja, Flik weer uit Sluis. 2021 laten we over enige dagen achter ons. Een jaar met goede en slechte periodes, met zorgen rondom onze gezondheid door corona. Maar ook een jaar waarin we in de zomer weer volop hebben kunnen genieten. Met mooie en leuke dingen van het leven. 2022 ligt over een week voor ons. Een heel jaar waarin we nog beter zullen moeten kunnen omgaan met de beperking van deze coronapandemie. Op dit moment zitten we midden in de lockdown. Onze gedachten gaan uit naar diegenen die op wat voor manier dan ook met de beperking rondom de corona en de lockdown te maken hebben. Of door ziekte. Ik wens ieder de moed en de kracht om van 2022 een waardevol jaar te maken. Ik wens ieder gezondheid, liefde, kracht en sterkte toe. En dan maken we er samen van de 2022 een gelukkig jaar van. Mijn beste wensen voor een goed en gezond 2022. Dag. Mijn naam is Maurits, prins van Oranje, graaf van Nassau, stadhouder van de Republiek der Zeven Verenigde Provinciën, bevrijder van IJsendijke, zoon van Willem van Oranje, genoemd de Zwijger, de vader des vaderlands. Ik kom graag naar het Bolwerk, het museum gewijd aan de Staats-Spaanse linies. Ik zie daar de voorzitter van het Bolwerk aankomen. Hoogheid, welkom in IJsendijke, wat een verrassing. En we zijn blij u weer te mogen verwelkomen na zoveel jaren. En ik wil onze bezoekers en de toekomstige bezoekers van het museum namens het bestuur, de vrijwilligers en de medewerkers fijne kerstdagen wensen en een voorspoedig en gezond nieuwjaar. Daar toosten we op een goed museumjaar in 2022. Proost. Welkom bij Neptunus Tweewielers. Gelukkig en gezond nieuwjaar toe. Welkom bij Neptunus Tweewielers. Doe nog een brief gelezen. Kan je niet gewoon nieuwjaar doen, dan kan je het meerdere keren gebruiken. Moest ik ook weer zeggen. Bij Neptunus Tweewielers en Katse aan het wat. Sst, niet zo luid. Ja, jongens. Welkom bij Neptunus Tweewielers. Neptunus Tweewielers Wenst iedereen een mooi, gelukkig en gezond 2022 toe. Scheldemondkijkers, een heel gelukkig nieuwjaar. En de scholieren, een hele fijne kerstvakantie met veel leesplezier uit mijn nieuwe boek, De Magneetvissers. Hallo, kijkers van RTV Scheldemondig. Mijn naam is Bibian Kozijn van Kozijn Consultancy & Coaching. Sinds 2005 ben ik trainer-coach in persoonlijke effectiviteit. Kort gezegd leer ik mensen om hun werkplek te organiseren, hun inbox leeg te houden en een realistische planning te maken. Dat verlaagt de werkdruk en verhoogt het werkplezier. Vanaf mijn eigen opgeruimde en gezellige werkplek wens ik iedereen liefdevolle feestdagen en een effectief, gelukkig en vooral een heel gezond 2022 toe. Beste mensen, we staan hier op de uitkijktoren van het project Nieuwe Sluis-Terneuzen. En zoals jullie achter mij kunnen zien, is er ook dit jaar weer ontzettend veel gebeurd. Vanaf deze plek wens ik jullie namens alle medewerkers van het project een heel gelukkig 2022. We zitten hier in de kerststal van de Prins Willem van Oranje School. Kerst 2021 is een bijzonder moment. We vieren een kindje, geboren met kerst. Het mooiste geschenk dat er is.
Een nieuw begin, een tijd waarin er meer licht komt. Ik wens jullie een kerst vol warmte en een jaar waarin de dagen, weken en maanden gevuld zullen zijn met liefde, muziek en een lach. Voor een ieder fijne feestdagen en we zien elkaar weer in het nieuwe jaar. Hallo iedereen, mijn naam is Hendrien van Walbeek van Miss Independent Virtual Assistant. Ik ondersteun ondernemers op het gebied van social media en e-mail marketing. En het is kersttijd, het is het einde van het jaar. En dat is eigenlijk een tijdstip waarin we elkaar natuurlijk het allerbeste wensen. Dat wensen we natuurlijk eigenlijk het hele jaar door. Maar met kerst, met de feestperiode, wordt het altijd speciaal. Ik wens iedereen dan ook heel veel gezondheid, geluk en succes met de komende feestdagen, maar natuurlijk ook voor het nieuwe jaar 2022. Tot ziens! Zo, daar zit ik dan. Midden in de kerststal van Nieuwvliet. Maar dit gaat geen standaard kerstvideo worden. Nee, ik wil dat je een moment pakt voor jezelf. En jezelf afvraagt. Wat heeft 2021 mij gebracht? Wat heb ik eigenlijk allemaal gedaan? En hoe heb ik dat gedaan? En met wie? Wat was er nou belangrijk dit jaar? Wat is er gelukt? En wat is er niet gelukt? En wat is dan dat jij meeneemt naar het nieuwe jaar? Wat jou vooruit kan helpen. Hou je daaraan vast. En dat wens ik jou toe voor het nieuwe jaar. Dan wens ik je toch heel standaard fijne feestdagen en een goed uiteinde. En hopelijk zien we elkaar weer in het nieuwe jaar. Doeg doeg! Hoe moet dat nu met de os en de ezel, de kribbe, de herdertjes en het engelengeschaal? De wereld op slot, zelfs geen stal voor het kind. Moeten we Jezus dan maar op straat leggen en zijn ouders erbij? Of in een kampement opsluiten met andere ontheemden, zodat we vrij blijven van vreemde smetten die niet thuis horen in ons hotel van de vrijheid? Er is altijd wat aan de knikker. De wereld draait immers en stilstand is dood. Dus laten we niet stikken in onze angst om te leven. Geboorte is immers pijn en verlossing tegelijk. Grijp je kans, maar wees tegelijk ook vrijgevig. De stadsdichter van Aardenburg wenst jullie allemaal fijne kerstdagen en een gelukkig nieuwjaar. Hallo, ik wens alle kijkers van RTV Scheldemond een heel goed 2022. En vooral dat we beter op onze wereld mogen letten. Als zeeën weten we toch wat het betekent, land in zee. Dag lieve kijkers van Omroep Scheldemond TV. Wat zijn we blij dat ook wij in de gelegenheid worden gesteld om u even toe te spreken. Wij van Stichting Mascura, de stichting die in Zeeuws-Vlaanderen zieke mensen verrast. En dit doen we al 10 jaar. 2021 was ons jubileumjaar. Dit hebben we dit jaar nog niet helemaal kunnen vieren, maar gaan we volgend jaar zeker doen. En we gaan nu beginnen met om u het beste te wensen voor de komende kerstdagen. En een heel gelukkig en gezond 2022. Want het gaat een verrassend nieuwjaar worden. En daar zorgen wij ook voor. Ja, u ziet de zonnetrein Renspark Groot-Saafdingen. Het is december 2021. We zijn hem eens flink aan het schoonspuiten. Want in de polders hier van de Nemma is heel veel slijk. Dus hij zag er niet uit. Maar hij blinkt weer straks voor het nieuwe jaar 2022. En wij heten jullie allemaal al een gezegende kerstdagen toe. Een goede jaarwisseling. Blijf lekker gezond. En we zien jullie volgend jaar graag terug in het land van Hulst. Met de zonnetrein van Renspark Groot-Saafdingen.
Beste mensen, dit jaar weer een corona-kerstgroet van mij. En ik wilde heel graag de mensen bedanken die zich in het afgelopen jaar zo ontzettend hebben ingezet in het ziekenhuis om de zorg toch zoveel mogelijk overeind te houden, ondanks alle perikelen die er waren. En ik wil met name mijn oncologieverpleegkundigen bedanken die het toch nog voor elkaar hebben gekregen om voor elke oncologiepatiënt een heel leuk verwendtasje samen te stellen en weg te kunnen geven. En verder wilde ik heel erg stilstaan bij een vergeten groep mensen. En dat is namelijk de mensen die waarschijnlijk nu hun laatste kerst vieren. En die dat misschien ook graag in een groter gezelschap hadden willen doen en dat niet kunnen. Lieve mensen, ik denk aan jullie en ik hoop dat jullie toch met jullie dierbaren nog een hele mooie Kerstmis mogen beleven. December is een tijd van terugblikken, maar ook van vooruitkijken. Het afgelopen jaar is een jaar met bergen en dalen geweest. Er was veel verdeeldheid in de maatschappij. Je was voor of je was tegen. Terugkijkend kan je denken, had ik bepaalde dingen maar anders gedaan? Had ik meer tijd vrijgemaakt voor dit? Of had ik dat maar anders gedaan? Was ik misschien wat vaker bij de buurvrouw langs geweest? Het is goed om terug te kijken en te beseffen wat we hebben en wat we misschien nog allemaal kunnen doen. December is een tijd van gezelligheid en samen zijn. Voor sommigen is het een tijd van eenzaamheid. Alleen, ver van huis, maatregelen. Tegenstellingen. In het leven zien we veel tegenstellingen. Samen of alleen, voor of tegen, goed of fout. Tegenstellingen zijn niet altijd slecht. Ze houden ons scherp en alert. Als het ons niet meer lukt om de ander te zien en te luisteren, worden tegenstellingen verwijten en raken we elkaar kwijt. December is misschien een tijd van tegenstellingen, maar zeker ook een tijd van licht. Een licht dat we mogen koesteren. Dat licht mogen we samen zoeken. Jong en oud, arm en rijk, samen staan we in deze wereld. Laten we luisteren naar elkaar, soms elkaar iets meer gunnen. Geef iemand een luisterend oor en je zult merken dat de wereld van vandaag net wat meer samen is. We wensen u namens CDA Sluis fijne feestdagen en een goed 2022, waarin we samen mogen optrekken. Met de feestdagen, dan drinken we graag iets speciaals. Nu hebben we hier, van de Halve Maan uit Hulst, hebben wij hier een automatische flessenvulmachine. Waar heel speciale drankjes mee gevuld werden. Die drankjes moesten natuurlijk ook gemaakt worden. En daarvoor hebben we ook diverse machines staan, of apparaten waarmee drankjes gemaakt worden. Als ze gevuld zijn, dan moeten ze ook vervoerd worden. En we hebben hier natuurlijk in ons museum ook prachtig vrachtwagen en locomotieven staan. Zoveel te beleven. In het museum ga je van alles zien. Niet alleen voor de feestdagen, alle dagen van het jaar. Beste kijkers, wat leuk dat wij als Theetuin Koewacht, als dagopvang van de Theetuin Koewacht, jullie vanaf op deze manier een menselijke kerst kunnen bieden in deze vreemde tijden. Een bijzonder nieuw jaar. Hopelijk eigenlijk een gewoon jaar. Daar hebben wij erg behoefte aan om alles weer een beetje gewoon te zijn. Maar bovenal wensen we jullie een menselijke kerst. Kijk naar de buren. Kijk naar de mensen om je heen. Zorg goed voor jezelf en een klein beetje voor een ander. Heel veel plezier. Een hele mooie dagen. En misschien tot volgend jaar. Dag. Hallo allemaal, vanuit de gemeente Hulst wens ik iedereen een geweldig 2022 toe. Het is allemaal een beetje minder, maar ik weet zeker dat het goed komt. Zet hem op en gezondheid, dat is het voornaamste. Wees lief voor elkaar, dan komt het allemaal goed.
Van harte mag en wil ik u een gezegend 2022 toewensen. Ik doe dat namens mijn collega's, namens de besturen, namens zoveel die betrokken zijn bij de katholieke parochies in Zeeuws-Vlaanderen. Mag het voor u allen, mag het voor ons allen hopelijk toch een goede tijd worden. Een tijd waarin we elkaar weten te vinden, waarin we er voor elkaar weten te zijn, waarin we ook weer goede en mooie dingen met elkaar mogen doen. Mag dit allemaal zo zijn in 2022 en daar waar onze hulp, onze inzet voor elkaar nodig is, laten we ook daar niet ver weg zijn. Kortom, alle goeds en wie weet en hopelijk tot ziens ergens in het nieuwe jaar. Het bestuur van RTV Scheldemond wenst u prettige feestdagen, een goede jaarwisseling en alvast een voorspoedig 2022. Het zijn extra donkere dagen vanwege de corona-epidemie. Maar laten we de gedachte van Kerstmis vieren, een feest van licht en hoop. Daarom hou vol en blijf gezond. Ho, ho, dankjewel beste kijkers van RTV Scheldemond voor het kijken. En zeker wil ik bedanken alle mensen die een video ingestuurd hebben van de Kerstmis 2021 en het oud en nieuw van 2021 en 2022. Een fijn jaar toegewenst. Ho, ho!